Hallo iedereen, hier Jacques voor Inkish, samen met onze partner VGC van op de Drupa in Düsseldorf. Voilà, we zijn hier te gast bij 4Piece, wel bekend denk ik bij ons in de Benelux. En ik spreek hier even met Tom, de CEO. Dag Tom. Dag Jacques. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Goed. Ja? Ja. Eerste dag achter de rug. Eerste dag achter de rug, de typische start-updag. Een beetje rustig begonnen, maar als ik keek deze ochtend in de hal was er duidelijk al veel meer volk. En we hebben het eigenlijk gezien, we zijn op de stand gekomen en er stond direct een hoop volk. Dus we kijken uit naar de rest van de dag en de komende dagen. Leuk. Maar strategisch goed geplaceerd vind ik. Eigenlijk tussen de hallen in, de gateway naar de verschillende hallen. Wat toch wel belangrijk is voor misschien toch wel het publiek wat passeert te kunnen triggeren. Het DNA-park heeft als doelstelling toch om een innovatief karakter te hebben. Dat matcht bij wat dat wij trachten te zijn. Wij trachten ook een innovatieve partner te zijn voor ons klant. Ja, mag ik zeggen een disruptor of is dat te ver gaan? Ach, ik denk dat de Vlaamse bescheidenheid daar altijd wel een rol speelt. Ik denk dat ik een stukje meer voeten op de grond ben. Wij willen een evolutie betekenen. We willen klanten helpen evolueren mee met de trends van de industrie. En in die zin denk ik dat we wel on-topic zijn als we kijken naar hoe we als integrator verschillende systemen proberen connecteren, hoe we print service providers vandaag proberen connecteren met nieuwe opportuniteiten langs de kant van verkoop. We zien dat partijen zoals Cloudprinter, zoals een Gelato op de beurs zeer aanwezig zijn. Voor ons is dat een opportuniteit voor print service providers om extra kanalen te openen, extra verkoopskanalen te openen en extra volumes binnen te halen. Ja, laten we het daar misschien eens even wat meer over hebben. 4Piece, bekende naam, zeker in de Benelux. Jullie internationaliseren ook wel. Hè? Ja. Jullie hebben nu ook dat Atomics-platform, wat jullie naar voren schuiven, komen dadelijk nog eventjes over terug. Maar inderdaad, hoe zien jullie bij 4Piece eigenlijk de markt, de lokale markt misschien, we spreken over Benelux, die adoptie van het online verhaal met personalisatiemogelijkheden, dus de digital transformation zoals we dat dan noemen. Hoe ziet jij dat vorm krijgen bij ons lokaal in de Benelux? Ja, ik denk, wij kijken effectief niet zozeer naar de markt als een lokale markt of een markt per land. Ik denk, ik vermeldde daar juist de cloudprinters en dergelijke meer van deze wereld. Ik denk dat de printindustrie is niet de snelst bewegende industrie, maar ik denk dat een aantal tendensen die je in de generieke economie ziet, dat die ook beginnen doorcijpelen in de printindustrie. En dus je hebt marketplaces, platformen, e-commerce. Daar zijn wel al een tijd oplossingen voor en dat zijn al bijkomende verkoopskanalen geworden voor drukkerijen. Maar ik denk dat we dat zien dat aan een versneld tempo begint te gaan. En daar zie je dat de drijvende krachten ook steeds meer een internationale schaal beginnen krijgen. Ja, zeker als je naar het online gaat. Ik bedoel, het speelveld is bijna de wereld, het wereldplatform. Hè? Ja, inderdaad. Ja. En ook de lokale spelers die gaan daar internationaal. Kijk naar een print.com, toch oorspronkelijk een Nederlands/Benelux verhaal. Die kijken nu naar verder opschalen naar de UK, verder uitbreiden naar Frankrijk en dergelijke meer. En dus daar denken wij dat er de drijvende krachten daarachter, dat die vooral langs die verkoopskant zitten en misschien minder langs de productiekant. Dat is niet noodzakelijkerwijs negatief, integendeel. Ik denk dat het net interessant is voor drukkerijen om een lokale productiepartner te zijn voor een aantal van die platformen. En dat wil niet zeggen dat ze dat exclusief moeten zijn. Ik denk dat het interessant is voor drukkerijen om na te denken over wat is nu mijn strategie, wat zijn de verkoopskanalen die ik wil gaan toepassen. En daar kunnen een aantal meer traditionele eigen verkoopskanalen in zitten. Maar het idee dat daar bijkomstig internationale platformen bij zitten waarvoor dat zij dan als lokale productiepartner kunnen dienen, ik denk dat dat een bijkomende zeer interessante opportuniteit is. Je hebt het aangehaald, hè? De meeste drukkerijen in Benelux en elders zoeken naar
oplossingen voor de in hun ogen bedreiging. Hè? Want vaak wordt het een beetje als een bedreiging gezien. En dan denken ze, hoe gaan we daarmee om? Ja. Ik denk dat het onomkeerbaar is. Hè? En ik denk dat inderdaad dat die online aanwezigheid bijna ook een necessity wordt, hè, om aanvullend de omzet, de eigen omzet aan te vullen. En is dat daar op dat speelveld dat jullie eigenlijk met oplossingen komen? Wij komen vooral met oplossingen. Onze activiteit bij 4Ps als integrator is de verschillende systemen gaan connecteren. Dus daar zaten we oorspronkelijk gefocust op de productiekant. Hoe kunnen we een MIS-systeem met een lokale printproductiesysteem gaan connecteren? Hoe kunnen we dat gaan automatiseren? Hoe kunnen we dat gaan stroomlijnen? Dat is op zich... daar is op zich nog steeds veel werk. De productieomgevingen zijn nog steeds zeer gesiloed en het administratieve gedeelte is vaak nog losgekoppeld van het productiegedeelte. Daar op zich is nog redelijk wat werk. En die activiteit en die rol die blijven we verder zetten. Als je spreekt over disruptiviteit, denk ik dat we op de kar mee willen springen om te gaan kijken van oké, hoe kunnen we dat wat breder gaan bekijken en hoe kunnen we de horizon gaan verleggen van puur hoe gaan we productie gaan automatiseren naar hoe kunnen we die printproductiebedrijven gaan connecteren met bijkomende verkoopskanalen. Bijkomende integratie en het onderling connecteren om die digital transformation mee helpen vorm te geven. Misschien een laatste vraag. Is dat, want ik zie de Atomics natuurlijk, branding all around, het nieuwe platform. Misschien heel kort nog eventjes daar even zeggen. Waar maken jullie daar of trachten jullie het verschil mee te maken? Ja, wat we gemerkt hebben is dat bij de soort integraties dat we doen, dat er ondanks het feit dat elk project een maatproject is, dat we gemerkt hebben dat daar een aantal analogieën in zitten. En dus die connectiviteit, het connecteren van die verschillende systemen is een belangrijk aspect. Maar die link met die online platformen en die marketplaces is ook steeds belangrijker geworden. En wat we met Atomics proberen doen, is eigenlijk een generiek connectiviteitsplatform bouwen. We willen de Zapier van de printindustrie worden, de Airtable van de printindustrie worden, waarbij dat we niet enkel die lokale productie connecteren, maar waar dat we ook met meer generieke IT-systemen, CRM-systemen opentrekken naar het hele netwerk. Maar ook dat saleskanaal daarbij betrekken. En wat dat daar juist zei, is inderdaad belangrijk. Drukkerijen zagen zeer vaak het online gebeuren als een bedreiging. Wij geloven echt heel sterk in het feit dat als er goed nagedacht wordt over welke is de strategie van een drukkerij, dat ze naast hun eigen verkoopskanalen daar die bijkomende verkoopskanalen kunnen bijnemen en dus dat het eigenlijk extra volume voor hun kan creëren. Ja. Tom, bedankt voor het kleine gesprekje. Ik onthoud vooral, de bedreigingen. Wie denkt dat er nog de bedreigingen zijn in het digitale? Ze kunnen omgevormd worden naar opportuniteiten en dan moeten ze met jou eens komen praten. Helemaal. Tom, bedankt. Sjaak, goeie beurs. Ja. Dankjewel. Dag.